Terwijl in grote delen van het land de aardappels nog lekker onder de grond aan het groeien zijn, is in het Noord-Hollandse dorpje Opperdoes de oogst in volle gang. De Opperdoese ronde is al 150 jaar een echte zomeraardappel en de Opperdoese tuinders zijn maar wat trots op hun product. Hij is zo bijzonder, de combinatie grond. Wij hebben kleiachtige, zanderige zavelgrond. Daar groeit hij het beste in. Omdat wij zo'n mooi product hebben, hebben we eind jaren 90 hebben we een officieel keurmerk is er afgegeven. Er zit nu een Europese bescherming op, genaamd BOP-status. Dat staat voor beschermde oorsprongsbenaming. Dus dat houdt in dat alleen Opperdoese ronde in het gebied hier in Opperdoes verbouwd mag worden. Wij zeggen gek gezegd wel eens gemiddeld een kilometer om de kerk. Een exclusief aardappeltje dus. Om de oogst snel binnen te krijgen wordt er met man en macht gewerkt om 2,5 miljoen kilo Opperdoezers te rooien. In 2 maanden tijd, allemaal met de hand. Zoals je hier ook ziet zijn ze lekker bezig, wordt die netjes met de hand gerooid. Als je met de hand doet, beschadigt de aardappel niet. Je hoeft maar zo te doen, het velletje is eraf. Ja, daarom is het, wordt die met de hand gerooid. Onze eerste oogst zal een beetje half juni aanvangen, mondjesmaat. Dan gaan we weg juli, dan is het echt eigenlijk de topoogst. En eigenlijk in half augustus zijn we eigenlijk aan het afromen. Dan hebben we nog wel wat voorraad natuurlijk voor de consument. Dat we nog kunnen verkopen tot eind september, uiterlijk begin oktober. Maar ja, dan is hij gewoon is hij op. Voor kenners en fijnproevers is de Opperdoese ronde de parel onder de piepers. Maar parel of niet, hoe hip is de aardappel nog? De jongere aanwas, ja, die vindt hem bijvoorbeeld moeilijk te bereiden. En dan zeggen wij altijd van nou, als jij een pasta gaat bereiden, ben je ook zeker 20 minuten bezig. En als je Opperdoese ronde snel, even lekker wast. En daarna doe je hem in de pan, 10 tot 15 minuten aan de kook brengen. Ben je ook met binnen de 20 minuten heb je de lekkerste aardappel op je bord liggen. Zelf vind ik qua eetmethode en de lekkerste methode gewoon echt traditioneel. Lekker wassen, koken en dan met een klein stukje roomboter erbij, een klein beetje dopen. En dan proef je gewoon die heerlijke romige smaak van Opperdoese.